Ik ben Morrison Cheyenne Schiefmacher en ik tatoeëer bij Schiefmacher en Felton Tattooing. Nou ja, mijn vader is tatoeëerder, dus ik ben geboren. Je bent geboren in het inkt, noemen ze dat. Dus ik was echt. Ik groeide op in de tattoo-wereld. Dus het is eigenlijk zo raar dat ik dat niet. Als ik dat niet had gedaan. Henk Schiefmacher, Henkie Panky. Henkie Panky. Het is best wel verschillend, want in Nederland is hij heel anders bekend dan hoe hij in de tattoo-wereld. Echt in de tattoo-wereld bekend is. Want daar staat hij bekend om de boeken die hij heeft gemaakt en de. Het tribal art dat hij naar de westerse wereld in principe heeft gebracht in de jaren 90. In principe als tatoeëerder haal je inspiratie echt overal vandaan. En je hebt zoveel verschillende tattoo-stijlen. Je hebt Borneo, je hebt Maleisische tatoeages, je hebt Japanse tattoos. Dus je haalt overal wel een beetje inspiratie vandaan. En ook van de kunst. Ik word echt een topper, man. Yes! Dat is de beste, man. Gang, gang. De flyers geïnspireerd op een tekening die ik ooit eens heb gevonden op het internet. En het was een man die had zichzelf gefotografeerd en die had met allemaal letters eromheen. En die was op zoek naar een penpaal als een man uit de gevangenis. En vond ik zo mooi eruit zien. Dat ik had hem al heel lang in mijn hoofd dat ik ooit een keer die flyer wou namaken. Of na die tekening wou namaken. Dus spinnenwebjes en bloemetjes en dan... Die foto is precies ook hoe hij zit. En dus ik dacht, ik ga het gewoon helemaal namaken. Dus het is eigenlijk een soort Teen Angel LA prison art iets. Wat we kunnen verwachten van de avond vrijdag? Ik heb eerlijk gezegd echt geen idee. Ik hoop dat mensen er gewoon heen gaan en dat ze een beetje misschien... willing zijn om naar mijn werk te kijken en dat ze het leuk vinden of niet leuk mag ook. Het maakt me eigenlijk helemaal niet uit. Dat ze dronken worden. Nee, ik weet het niet. Ik wil dat ze kotsend uit het volkshotel lopen en allemaal werk van me hebben gekocht. Yeah. This is another story about dogs. For the dog that don't pee on trees is a bitch. So says Snoop Dogg.